Dit is een blazer. Het is een vissersboot wat vanaf 1850, 1880 een heel soort maar visken op de Zuiderzee en op de Waardzee. En alleen dan net met dit schip, dit specifieke schip net, want dit is eigenlijk meer een museumschip. Dit is in 1980 helemaal compleet herbouwd. Naar aanleiding van het oude schip wat helemaal in tekening gebracht is en dat hebben ze dus helemaal compleet nabouwd. Dus dit schip is nog niet iets aan? Nee, van 1980. Ja, nou ja, dat is dus inmiddels 30 jaar en van een houten schip is dat toch al een hele redelijke leeftijd. Hè? Wat is nou het leukste werk? Het bouwen of het slopen? Nou, ja, het bouwen is het mooist, maar tussendoor even een stukje eruit rossen is ook altijd mooi. Even de zinnen verzetten, dat vind ik ook altijd wel lekker. Kijk, het is er ook aan toe, hè? Even de brute kracht. Ja, eventjes een beetje beullig, hè? Dat was wel het smarige werkje, of net? Ja, het is wel wat stoffig, ja. Maar goed, hoort erbij. Ja. Maar eerlijk verdelen, de ene slopen en de andere dit? Ja, meestal gaat het een beetje zo. Niet dat we daar echt hele discussies over hebben. Het is gewoon hoe het uitkomt. Het ligt niet echt vast. Is het wat gezellig? Samen waar de hele dag een beetje ons een boordwerkje? Ja, zeker. En het is heel anders nu omdat we binnen staan. Normaal staan we altijd buiten. Dus, Het is pure luxe eigenlijk. ja, voor de winter is het nu wel luxe, ja. We hebben ook wel in de sneeuw gestaan. Dus dan is dit wel luxe, ja. De hele huid wordt vernieuwd in de boeisels. De visbun, de achtersteven. En een stuk of 30 spanten, daar hangt er wat vanaf, hoe slecht het is. Dat moet allemaal vernieuwd. Hele klus of nee? Ja, zeker. Dat is een mooie klus. Ja. Ja, er komt vandaag een grote smile. Is het echt de droom van een skipsmaker? Ja, dat is wel mooi als je alles in één keer kan doen. We zitten vaak wat in wat kleinere restauraties en het is mooi als je een hele huid in één keer mag doen, weet je wel. Dan kan je het in één keer goed opbouwen en dan heb je straks ook echt, het ziet eruit als een nieuw schip, weet je wel. Dat ziet er gewoon, dat is wel mooi om te maken. En ik kreeg altijd kaarten van iedereen en dan dacht ik, dan maak ik zelf ook kaarten en dan ga ik ze verkopen. Verkopen? En waar verkoop je ze dan? Bij de bootjes. I don't mind it when you bring out the best in me, when you show your expertise, when the night always ends with a fight. I'm excited that you are not next to me. Hoi. Ik heb in de vakantie mooie kaartjes gemaakt. Wilt u er ook een paar kopen? Wat zijn dat voor kaartjes? 3D. 3D-kaartjes, daar heb ik nog nooit van gehoord. Dat zijn wel hele mooie kaartjes, hoor. Oh ja, heb je dat zelf gemaakt? Mooie hondjes. Oh, wat leuk. Wat kost dat dan? Wat vraag je ervoor? 1,50 als je meerdere koopt, 1 euro per stuk. €1 per stuk. En wat zijn meerdere? 2 stuks? Die is meerdere. Ja. Nou, je hebt toch alleen maar een tientje bij je? Ja, dan moet je niet overdrijven. Dit is een mooie, denk ik. En deze. Die is mooi. Ja, leuk. Kijk eens. Dan krijg jij €2. Dank je. I like it when you can I have something so that satisfy my needs. Ze zijn wel mooi, hè? That I hate you and make up so you are not next to me. Laat het zo maar zeggen. Oké. Don't like the skinny jeans, so take them off me. Show me what you've got underneath. Fijne vakantie. Ja. Hoi. Get maar snel, net. Jawel.
Dat is niks, ja. En wat is dan mooi altijd heel doen? Ik heb eerst al een nieuwe fiets van gekocht. En nu ga ik voor een laptop sparen. Doe maar. En gaat dat ook lukken, denk je? Jawel.